Maar een lietse vertraging gaat van de morgen de 5e editie van de Slachtenmarathon van start. Troch het wier te waren van de aanroende tijd binnen er parkeerproblemen en files richting de start. Auto's staan parkeerd in de grijde, maar het is net altijd niet makkelijk om er te komen. Wij binnen voortdurend naar de bui Justerjoen. En wat er gebeurde wie meer dan 100 milliliter water. En dat bent 10 amers van 10 liter op 1 vierkante meter. Dus als die voortdurend aankomt in het water en ja, waarom had die bui nou kreeg Justerjoen op dat moment daar vallen. Weet je wel, hij hier wat mij betreft oorlog vallen en maar net daar. Maar ja, dan is dat zo. Dan voortdurend alles bij elkaar. Jongens, wat voor opties hebben we? Nou, rijplaten, lezen. Planning, rijplaten lezen. Daar ben we om 9 uur mee begonnen. En we van de morgen om 4 uur nog mee dwalen. Dus zoveel respect voor de jongens, want die de hele nacht erover hadden. Ja, het is doos. Maar uiteindelijk gaan de dravers en kuierders los voor haar 42 kilometer en 195 meter. Het waar is goed, het is zelfs tegen warm. De organisatie docht daarom ook een oproep om bewoners bij de routedeel. Ja, wij hebben natuurlijk wel inschatten dat dit waar komen zou. Dus dat wij die in de eerste helft op de route hebben om een 4 kilometer wetterpunten. En in de tweede helft van de route hebben we dat die in om een 12 kilometer. Dat is al een soort. Ja. Maar ja, wist, het is gewoon, en nu is waarschuwing om mensen had ik best, neem extra wetter mee. Maar toch, het blijft van mensen belangrijk om te drinken. Om te drinken en te drinken. Ze moeten drinken blijven. Dus als er nou mensen binnen die vanuit het huis wij even een slang uit kennen, of wat dan ook maar, dat wordt door mensen ook griezelig waarderen. Dat is mensen een heel hoop plezier mee. Helpverleners binnen alert op problemen door de warmte. Maar ook twee medewerkers van het Rode Kruis moeten geholpen worden. Ze gaan bij 6 bieren onderuit met de motor en rijdt ze verwoenen. Beide binnen het ziekenhuis gebracht. Waarom naar de dravers van de slachten grote spanning is dit net. Erik Negerman wint de marathon maar oermacht bij de malje. Bij de vrouwen gaat de wees naar Ilona Kruis. Na Joet kun je naar een speciale uitsturing hoe de Slachtenmarathon 2016.